Dat is voor onze begrippen redelijk laag. Hij is heel bleek. Dus de slijmvliezen zijn bleek. En ook in de bek. Zie je, het uier is ook heel bleek. Dus, ja, dat kan te maken hebben met teken. Dat hij dus een ziekte heeft opgelopen door het teken. De micro-organismen uit het teken die tasten dan de bloedcellen aan. De rode bloedcellen die gaan kapot en dan krijgen ze bloedarmoede. Ja, dat is een bekende ziekte in dit gebied. Oh, dit is leuk. We vinden nu een flesje in de berm. En we zien, dit is oxytetracycline van de firma Alphazan. Dus dat wordt hier kennelijk gebruikt. Het is hetzelfde product als wij ook in Nederland gebruiken voor allerlei aandoeningen. Het gebruik van antibiotica in Oeganda en andere Afrikaanse landen is zwargelijk heeg. Deskundigen binnen benauwd dat uitzien hier miljoenen mensen sterven zullen doordat bacteriën resistent worden binnen voor dit geneesmiddel. In Oeganda wordt een soort antibiotica gebruikt door de import van de Holstein-Frieske koe van de jaren 60. Deze koe joeg 2 en 3 keer zoveel molken als de longens-eigen koe. In Oeganda is dat de Angola-koe, met opvallend lange wan die beter opwoeksen is in de lokale omstandigheden en ziektes. Daarom waren de 2 rossen ook wel kruist. In Nederland is het gebruik van antibiotica maar de helft verombracht. Maar mat van de oerhiet eens 100% minder worden. Want er wordt nog altijd 24 volle broed. Een Fries team met een boer, een veedokter, een journalist en een landbouwkundige is op onderzoek in Oeganda. Hoe groot is het probleem en wat kunnen boeren doen om het gebruik van antibiotica in Oeganda verom te brengen? Het team wordt aangevuld met een kruidengeneeskundige uit Indië die een soort ondervinding heeft met het vervangen van antibiotica door lokale kruiden. I understand that you have 2 herds. So you have an Ankono breed herd, and you have exotics. Yeah. And and how is the health of both? They are dying because of East Coast fever. It can die even if it is healthy. It dies. Which cows are dying? The crossbreeds. Okay, the exotic. The exotic. Yes. But the Ankole cow, they are okay. Why do they die? Because of ticks and the East Coast fever, especially, yeah. What kind of measurements did you take? We treat with antibiotics. We inject medicines. But they continue dying and we have lost many. So for me, I've lost like 100 or more. De groep uit Friesland wordt in Oeganda rondleiden door een Lietse organisatie van boeren die bezieken het vakken van de traditionele Angola-koe onder de Oegandese boeren te propageren. Ook de regering docht dat op Lietse schaal op deze steedsboerderij. Relying on antibiotics for so long has these negative effects. You become resistant, the virus or bacteria will become resistant, and in the end, we are the losers. Our lives are at risk. Our livestock is at risk, and we are at risk. So our colleagues from the Netherlands and Asia have come together to work together and try to see how best we can, reduce this use of antibiotics.
Zo'n de jaren 50 werden jaarlijks honderden Friese keien in Afrika verkocht. In de 60 jaren nam die import ook in Oeganda grootschalige vormen aan door de president zijn programma Wolfeert voor Elsenien presenteren. De Fries-Hollandse kool kreeg erin een centrale rol vanwege haar hege molkenproductie. De Holstein-Fries wordt in Amerika fokt uit de Fries-Hollandse kool. En vanwege zijn hege molkenproductie letten we in Nederland hellen. Boerinne Flore Cavamaisjo wie een van de eersten in haar regio die het Holstein-Frieske kei kocht. Ze had in verhouding een grote plaats waarmee ze haar hele familie onderhouden had. Op elkaar proppen in de vakkamer, schooljen van een beste bui die op de golfplaten dak klettert, je de groep Friezen aan waarom Flora oerstapt is op Frieske kei. N'okwegesibwa kubi okushomesibwa kubi obunaku obwo entaasya yange ekaba nke entaasya ya twena ekaba nke haija okushomesibwa okuri kugira ngu watunga frijiyani nizikwereza amate noyihamu sente twena twaronda sente habwokuba nkaba nyine abaana barikushoma abandi bagiire mu yunivasite abandi bari omu siniya twaringurizayo okwo batugira ngu ente ezo nizikamwa kandi zikaniikamu kandi n'emibazi eketakabeire nkateegye kwebeire zikahwaho twatunga ente z'enjungu kaba karro twaguza ez'enyankore twaza omu z'enjungu nituronda entaasi kandi nkaba nziine zeija obunaku obwo twatahwamu ejwa twatahwamu efuruuto twatahwamu obutoroge ente zoona zaafu nezange z'enyankore zinayiningira ngu naza kucooka nazo zabigenderamu habwokuba tukatwine n'ekizibu ky'emibazi egyo nakyo kikaba kirimu konka baitu kuzagendeiremu kuzafa niyo naguma n'ekyetengo ekyokutunga ente z'enyankore ezindi kubaasa kandi ezinayegire ngu nazo nizibaasa kurwamu emigasho nagumizamu nakyo. It was government policy because they wanted to make sure everyone has money, but they have found the difference. They have found how it is hard to maintain them for any local farmer here. You have to feed them like human beings. You have to take care of them all day. All day you have to keep them there like babies. Which is too costly for any farmer here. How many liters the Ankole cows gave at former times when the breed was still okay? Narti kumneitane kanesti habwokwano hariho buzabe ziremerwa nko mwishwa zazimikire emhako zamika ikaremerwa yo bakatwara ebyanze bakayikamira nko mwishwa narita 20 ma hariho n'oburabo ububwebiti oburabo n'ubumanyi amacuba g'ebiti enyo hariho ente inarebineka kamwe icuba ry'ikiti. Het is voor zo'n vrouw natuurlijk een enorme strop. Dat ze 100 van die Holsteins hebben en die geen idee. Dat is natuurlijk afschuwelijk. Ja. Nee, maar het is goed dat ik mensen ben die het aan het al aan de haren willen. Maar dan moet het volk net veroordelen. Dat lijkt me net goed. Ja. En ik vind echt dat ze die behouden moeten. Dat zijn prachtige beesten. En inderdaad, voor hun identiteit en alles is het heel belangrijk. Dat kan ik me heel goed voorstellen. Maar het idee dat die Ankole kei, vroeger ik 15 liter jongen, ja, dat is volgens mij alleen maar overlevering, maar dat is alleen maar dat ooit zo wie. Ja, loop ik net, ja. Ik kijk 15 liter is een soort, ja. Voor een Holstein hier is 15 liter een soort. Als het gasjes, nou, de verteerbaarheid, nou, dat vindt geen 15 liter, daar loopt niks van. Nee. Mijn boeren verstaan zo uit, nee. The Holstein cow, you need to feed him to keep him healthy. He needs maize and cereals. It is expensive. It's expensive, but that's not most important. As long as you make profit, you keep on going. And if it costs a lot of money, okay, we do a little bit more. So we're in the system of growing and more and more. Making more money. Make more money and use more money and need more money and make more money. So, well, I think it's a dead-end street for the ecosystem.
We have a monoculture in Holland now. We lost 85% of our biodiversity. Yes. And we lose the birds. There are no bees here. Bees, yes. We lose it. We start losing it. And some people wake up and they want it back, but it's a hard way to get it back what you lose. Yeah. So strange that we can learn from one another, huh? Yes. So where did you go to school? Haast elke boer sproeit pesticiden syntieken, die dan via de kei over de gaslanden verspreiden. Vogels, bijen en oorinsecten binnen er haast net meer te vinden. Wij broeken het ook nou, bij de skiep hebben we het al dingen. Als je hem nooit ziet. Het roept naar carboleum. Ja, inderdaad. Ja. Jan, wist je wat voor stad er nog op komt? Dat hebben we gisteren gezien, hè? Ik zou het uit mijn hoofd niet weten, maar tegen teken. Veel om zelf net op je handen te krijgen. Ja. Hij neemt er 7 tools, man. Ja. It's very unhealthy for him to do that. Na yote ine kyote iraha maisho na yote iraha nyindo. Mumbazo go tugwine nanka buzwa amagara gawe. Mboye n'ekyo nojya ngu tukigenderaho twakigenderaho twafuire konka nuyoza no omuyaga gwonka nugukora ki nuguba nugutwara amana gago gona garkwije omuyaga nigakora ki bweno zo omunanko mburyo bw'omuyaga kandi aho ho kuba no irikanga omuyaga gwonka nugukwihaho tugukutaha munonga Can you explain the assumed effect of spraying the ticks on people's health? If he does not maybe take a shower or does not wash, and then it is the sun comes up, he can easily become dizzy and find him collapsing. That is the effect. You see how you are coughing? Yeah. That's a result of the medicine effect which is coming to you. The instructions on those drugs are clear. Put on a mask, do whatever is necessary, then start spraying the cows. So you find that they do not follow such instructions. That's why they may even be affected in the way they may not know. Yeah. I saw you sprinkling all the animals and I was worried about the environmental impact. His response was that they used to get the ticks. They'll pick them from the cow and kill them or put them in fire and burn them. But when the chemicals were introduced, they spray them and it was easy life. But he's saying that even today, the tick itself has become resistant to this chemical. So they spread it, and they spray, and it falls off. Then it dozes off for some few hours. It's drunk, maybe. He's saying drunk for some few hours. Then it comes back again and goes to the cow. So he's saying, how can we survive? What should we do? Is there any dangerous chemical you once used and you maybe stopped using it in the interest of protecting the environment? Pesticides we did fertilizer a lot, we did it all. And now we slow down because we see that it's the dead-end road. So you're advising also them to slow down on spraying the ticks? Yes. But they increase the risk. Will increase the risk of the death of the animals. Yes. So that's for me hard to have a solution for you, but I appreciate that he is aware of it. And be aware is the start. And if you can do it with herbs, try out, find out. So we are here in Uganda, and you are from India. Yeah. But you have a lot of knowledge in India on medicinal plants. Yeah. We heard here that one of the cows has a problem of anemia. Yeah. Because of ticks. Yeah. So
In 2 days' time we have a meeting again with farmers. Could you demonstrate to the farmers how you make a medicine out of the plants? Sure, I'll demonstrate it. 4 handful of neem leaves. Na kugambira ngu otwe amababi ga nimu egi bakubasa kujura omu kiganja kyawe. 4 handful of tulsi leaf. 4 handful of lantana. 50 grams of turmeric. 250 grams of aloe vera. And 10 pearls of garlic. Hamwe na katunguru chumu egi. Everything you grind together. Put 5 liters of water. Then you can spray it on the animal. And you don't need to use any chemicals for that. De dispenstrap. Dat is hetzelfde This als is the one we saw. ja, wat we gezien hebben op de boerderij. En dit wordt er gewoon verkocht hier over de toonbank. Zoals wij in Nederland een brood kunnen kopen, zo kun je hier penicilline kopen. Dus bij jou moet je het op beschrijving doen als dierenarts? Ik mag dit alleen maar verkopen als ik op indicatie, als ik weet waar het voor gebruikt wordt. Aan boeren die ik ken. Het kan dus zijn dat mensen allergisch worden voor een bepaalde resten antibiotica in de voedsel. En daardoor klachten krijgen die zij op dat moment volstrekt niet kunnen verklaren. Of die misschien nooit verklaard kunnen worden. Maar uiteindelijk het gevolg zijn van residu. De potjes penicilline die kosten hier in de verkoop minder dan waar ik ze voor kan inkopen als dierenarts in Nederland. Dus dat klopt toch niet? 8 euro is voor deze mensen hier natuurlijk veel geld. Maar voor de industrie die het maakt, maakt het niet uit. Maar die verkopen dus, omdat de mensen hier minder geld hebben, gewoon die potjes ook voor minder geld dan dat ze het bij ons verkopen. Zo zit de markt in elkaar. Onvoorstelbaar. En mensen zeggen hier ook van, ja, natuurlijk zit er antibiotica in de melk, want wij gebruiken het. Dus ze zijn bijna verbaasd dat wij verbaasd zijn dat het erin zit. Maar ja, dus het is wel zorgelijk dat het bijna overal voorkomt. En sommige mensen zeggen een tikkende tijdbom. Er is een Engelse studie eind vorig jaar die aangeeft dat als we niks doen, dat er dan, nou ja, in 20, 30 jaar dat er dan 10 miljoen doden vallen. En vooral ook hier in Afrika, omdat de gezondheidszorg hier in Afrika niet goed geregeld is. Van die 10 miljoen wereldwijd zullen de helft in Afrika vallen. En door allerlei eenvoudige ziektes kunnen ze werken antibiotica niet meer straks. Omdat we nu in al die melk en al die producten al die antibiotica krijgen. Ja. Oké, neem gewoon dat bakje mee. Dank je. Dan kijken we dus of er strepen ontstaan. En op grond daarvan kunnen we concluderen of er nog sporen antibiotica in de melk zit. Dus we zien dat er 2 streepjes zichtbaar zijn. Komt overeen met deze schaal. En dan betekent tetracycline positief.
Dus in de tank melk, waar vanuit de melk dus gedistribueerd wordt, verkocht wordt aan de bevolking. Daar zit gewoon onomstotelijk tetracycline in. Mensen zitten met het probleem van East Coast fever. En daarvoor wordt tetracycline ingezet. En dat is zo wijdverbreid dat het dus zelfs aantoonbaar is in een tank waarin de melk zit van 10 tot 20 boeren. Ja. Dus daar is er sprake van een verdunning al? Ja. Dan is er al sprake van verdunning, want er is natuurlijk ook goede melk. Hè. We hebben net gezien dat de melk van de ene boer wel goed was, hè, dat die aangeleverd werd. Dus eigenlijk is het sneu. Hij heeft geleverd goede melk. Hij zou er een goede prijs voor kunnen krijgen. En de andere levert slechte melk. En die wordt vermengd met de goede melk. Dus per saldo is alle melk in een tank slecht. You have the antibiotics in the milk, of course. You have treated now and tomorrow you are going to milk. Yeah. Or you have dewormed today and tomorrow you milk and consume the milk. Okay. So you have consumed the drug. Me, that's how I take it. And me, I have stopped taking milk. I don't drink milk. You don't drink milk? So you sell it? Yeah, I sell it. But even people at home, they drink a lot of milk. I can't stop them, but for me, I have stopped. You can change. You can't change, because if you change, the crossbreeds, the exotic ones, they produce a lot of milk, and we keep on selling the milk for school fees and other home consumption. And you need money. So you need the milk of the crossbreeds, and you need the health of the Ancolians. Aha. Kezen dat de beste boer van Oeganda van de laatste 2 jaar is Dick Bujingo. Om zijn melkenproductie zo hoog mogelijk te krijgen, verkocht er zijn 600 Angola-kei en hij heeft er nou haast alleen nog maar Holstein-Friesians. Hij wil ze op stal houden om ze satje en de tieken te beschermen. Nou sproeiteren ze 1 keer in de week 10 tieken met pesticiden. Dus je hebt de grote gevaren daarvan. Drug traders, they have fake drugs on market. Some drugs are genuine, but some drugs are not genuine. And when you use an acaricide, which is not genuine, you are going to get fake results. You end up losing the cows and losing business. Are you losing cows? For the last 5 months, from August to December, I have lost 4 cows. And I have used 5.6 Uganda shillings, million shillings on antibiotics only. So, you're still making money? I'm not making money of now, but I have hope of making money in the future. How will you change it? I'm planning to feed my cows on silage, hay, and other feeds, so that they don't move looking for feeds all over the place, so that I can control on tick disease cases. And if I control on tick disease cases, I will be not losing a lot of money on antibiotics. Aha. You told us before that you will stop grazing and put them inside. But we worried about the sustainability and the environmental issues, because you need to cut all your grass and you lose all your trees as well. You have a beautiful place. It's very, very good soil. You have the range. Yeah. But if you destroy the ecosystem, I don't know what's going to happen. I think you know it better than me. But the ecosystem is so important. The trees and the soil and everything with it. Perfect. Yeah. No. So don't destroy that.
So what I need is, I need to get in touch with you. Yes, you come to my place. You come to Holland and I'll show you my birds. Sjoerd Miedema is een van de Friese boeren die het gebruik van antibiotica waarom wist te brengen door de van ziektes kwetsbare Holstein-Frieske kei te vervangen door een oudere longens-eigen ras, de Blierkop. Hij kruist die met een Fronsras en de Holstein om een ideale mix te krijgen. Minder verder van ziektes, wel minder melkproductie, maar ook minder kosten van kreeftvoer en antibiotica. You saw our way of farming in Uganda. We can improve it by taking semens from other breeds. I think the local breeds. Yes, don't forget the local breed, because they have the resistance. The resistance, yes. Against all your diseases. The Holsteins don't have that. That's why I try to find out. That's why you see so many different. I just find out which one is more sustainable. Because I want to go down with antibiotics till 0. We are very low, but I don't want to use it. It's for us, for the human, not for the cows. Supposing a cow gets sick, what options do you see to use? And do you plan to use? I just still use antibiotics. Of course, yes. I don't have the solution yet. I just try to find out. I just want to keep them healthy so they don't get sick. That's the only thing I can imagine for now. But I believe in the cow's own strength. So that's why I want to slow down with everything, so the cow can do it by itself, more sustainable. Now there is a very perfect market in our country for those big chemical producers. So, because all these industries here, the chemical pharmacies or producers, say, okay, keep the Holstein Friesian, and we are so sure it will not survive without those chemicals. I think so too. When I was in your country, they see my white skin and they ask me, what kind of products are you into? That's the only thing they were asking. And you have your own knowledge. I know. Yes. But to brainwash is very, very dangerous for us as Ugandans. Yes. Yeah. Everywhere. And here as well, they all think, okay, now the quota system is done, so okay, let's buy cows, let's milk more, come on, more fertilizer, more power, more energy, more this, money. more that, less more money, less money. Food. That's not the problem, just a number getting bigger. Yeah. I'm done with that. Okay. Just a number getting bigger. I mean, we can't go the Dutch way. We have to go Ugandan way. Somehow, we can't just lift this farm and put it. Pick the things out of the world who are good. Exactly. Don't copy it. What is very important is the farmers. The farmers in Uganda and the Dutch farmers must have a network. Yeah. A network on how to discuss and improve on dairy farming. Yeah. How do we eliminate the Holsteins on our farms? What we need to do is that we have to get local breed semens on the existing breed we have, so that we can balance. Yes. We have to go back to nature. Yes. Yeah. Yes. The balance. You can preserve nature, ecosystem, then you have what you want. And it is nature. It is best for human consumption. Yes. And the generations to come.
zoals wij werken en zoals wij doggen, dat doggen orenzelschappen minder, maar wel steeds meer.